Soms is iets fantastisch, dus dat de geluidskwaliteit goed is en de speelduur goed is en dat het toch niet echt een groot succes is geworden. De Edison grammofoon uit 1923. De Diamond Disc was een combinatie van de plaat die hij ontwikkeld heeft in 1912. Het is keihard materiaal. Veel dikker dan een schellakplaat. Wat je hier ziet is bijna 6 mm dik. En dat lijkt overdreven, maar daardoor heb je wel een plaat die altijd vlak blijft. En dat is belangrijk, omdat de manier waarop de plaat werd opgenomen, dat is niet zoals de vinylplaat van later, dat je links-rechts bewegingen krijgt, maar dalen en bergjes. Dus dan moet je elkaar rechts zijn, want anders beïnvloedt dat het geluid. Nou, de werking is ontzettend leuk. Je ziet geen netsnoeren uiteraard, 1923. Dus je moest hem aanzwengelen. Dan moest je altijd een beetje oppassen dat je niet te ver doordraait. Er zit een veermotor in die op spanning staat. De rem die hierachter zit, die voorkomt eigenlijk dat hij meteen gaat draaien. Nou, halen we hem van de rem. Komt hij langzaam op toeren. En dat is 80 toeren per minuut. En Edison die had een paar mooie dingen in deze machine gemaakt. Bijvoorbeeld iets wat later pas echt populair werd, een armlift. Je hoefde niet aan die weergever te zitten om de saffier in de groef te krijgen. Dan zet je hem hiermee boven de plaat. En dan laat je hem langzaam zakken. En als je dat... Nou. En een ander ding is de term dwarsdrukcompensatie die je later in grammofoons tegenkomt. Dat die krachten tegen de naald aandrukt en hem zo naar binnen drukt. En wat hij wilde bereiken is dat die naald eigenlijk ongestoord, lekker lui in zo'n groefje de trillingen kan oppakken. Een deel van de veermotor zorgt ervoor dat de arm beweegt en niet dat door de druk tegen de naald de arm uiteindelijk naar het midden van de plaat gaat. En om nou te voorkomen dat hij daar onderweg problemen ondervond, is dit gedeelte waar de naald in zit zwevend gemaakt. Dus hij kan zichzelf corrigeren onderweg. Ja, ongelooflijk mooie vinding. Is er dan helemaal niets verkeerd aan deze machine? Nou ja, je kan hier geen gewone schellakplaten opdraaien. Dus je was afhankelijk van de muziek die op zo'n Diamond Disc verscheen. Het is jammer dat Edison ervoor gekozen heeft om zelf te bepalen welke orkesten ze wilde opnemen. En dat had hij beter aan een ander kunnen overlaten, want dat sloot niet helemaal aan bij wat de markt wilde. En als ik dit open doe, dan zie je daar plaats voor 35 van die vrij zware platen. En als je dan kijkt naar die ielige pootjes en die wieltjes eronder, dan kun je haast wel verzinnen van dat is geen lang leven beschoren. Dat is ook waarom die op een kratje staat in dit geval. Wat je in die tijd ook zag, dat is dat de volumeregeling werd gedaan door deurtjes meer of minder open te zetten. Dat zie je bij deze die ernaast staat. Wil je zacht geluid, dan doe je de deurtjes dicht. Wil je hard geluid, zet je ze open. Zo'n volumeregeling kent Edison ook niet op zijn machine. Maar een ongelooflijk mooi apparaat. En als je dan bedenkt, je ziet dat de producten vandaag de dag vaak de 3 jaar niet eens halen. Want dan willen we of meer, of nieuw, of snel, of wat dan ook. En dat deze machine 100 jaar en het gewoon doet. Zonder dat je daar nou heel veel ingewikkeld onderhoud aan hoeft te doen. Het is jammer dat het toch een soort video 2000-achtig verhaal is geworden. Technologisch perfect, maar commercieel toch nooit het grote volume gehaald wat andere merken als RCA Victor wel wisten te bereiken. De Edison grammofoon uit 1923.